Hieronder heb ik dan gaten gevonden en daarvoor zetten we de klem. Dus dan moeten we hem eerst spannen. Als hij erin komt, dan wordt hij eigenlijk bij zijn rug wordt hij een klap geraakt. En dan is hij vrijwel meteen dood. Het soort jaagsinstinct om iets weg te vangen, dat vind ik ook heel erg leuk om te doen. Ik ga klemmen controleren. Ik heb die een tijdje geleden hier neergezet. Omdat ik hier beelden zag van de muskusrat. Kun je dan zien aan rietstengels die aangeknaagd zijn. Wat die muskusrat doet, die graaft zeg maar in de kant een gat. En in de kant gaat hij weer iets naar boven, zodat hij droog zit. En wat wij dan doen, is we zoeken die gaten op. En daar zetten we dan een klem voor. Waarom kunnen muskusratten kwaad? Omdat ze eigenlijk in de kanten graven. En zeker met hoog water buiten dijks. Als ze dan in de kant graven, daar ontstaan gaten. Waardoor de dijk zwakker wordt. En als hij eigenlijk heel zwak wordt en te veel water tegenaan komt, heb je te veel druk. En dan kan die doorbreken. Waardoor sommige stukken van Nederland zouden kunnen overstromen. Hieronder heb ik dan gaten gevonden. En daarvoor zetten we de klem. Dus dan moeten we hem eerst spannen. Dat hij op spanning zit. Dus dan trekken we hem zo. Dan gaan we hem er nu voor zetten. Dan voel ik altijd even het gat. Dat je zeker weet dat je hem er goed voor zet. Soms heb je een heel breed gat. Dus dan moet je soms een beetje kleien. Een beetje bot de bouwen spelen. Ervoor zorgen dat die rat er niet bij langs kan zwemmen. Zetten we altijd één stokje hierin. En wat ik zelf altijd doe is ook een stokje... door het oog doen. Nog wel dat hij kan slaan, maar dat hij eigenlijk een beetje wat steviger staat. Ook omdat de rat steeds slimmer wordt. En die kan hem anders bijvoorbeeld wegdrukken. Als hij erin komt, dan wordt hij eigenlijk bij zijn rug wordt hij een klap geraakt. En dan is hij vrijwel meteen dood. Waarom ben jij rattenvanger geworden? Ik heb hiervoor visstandonderzoek gedaan. Waarom ik nu rattenvanger ben geworden is omdat ik altijd buiten eigenlijk wel wil zijn. Ik hou van de natuur en het soort jaagsinstinct om iets weg te vangen, dat vind ik ook heel erg leuk om te doen.